Die tv moet toch ergens zijn? Ik kom eraan! Cupcake Island! Wow, zullen we de tv maar terugzetten? Nee, dit is juist waar we op wachten. Ze breken. Oeh, jongens, luister. Jullie moeder en ik hebben jullie een hele waardevolle levensles geleerd, toch, Bart? Ja, jullie leren, wij leren, iedereen leert. Juist. Hier zijn jullie telefoons. Goed, waar is de tv? Ik weet het niet. Die takken waren ook leuk. Kom nou op met de tv! Oh, Chloe! Hey, dat is niet onze tv. Stil nou, Henk. Gewoon bakken. Billy, kijk! Er zitten nu ook krekels in Superbakblitz. Wat een tijd om in te leven. Kijk, ze pakken hun oude gewoontes weer op omdat wij niet zonder tv kunnen. Zijn we dat nu slechte ouders? Nee, let op. Jongens, speel maar fijn met je telefoon buiten. Zo win je het spel van het opvoeden, liefje. En nu wil ik zien wie er wint bij Cupcake Island. Tristan heeft gewonnen, baby. Chloe! Haar elleboog, dat is een zwakke plek. Oké, het eerste cijfer is 3. Hou alsjeblieft op. Kom op, met de rest van de code. Max, waarom moet je nou weer slecht worden? Snap je dat niet? Dan kijken ze niet als ik dit doe. Max, ik wist wel dat je goed was. Vlak voor ik dacht dat je door en door slecht was. Verrader! Ze gaan eraan! Oké, we moeten die banden omdoen voordat... Dat zal ons echt pijn doen! Wat? Waarom kan ik mijn hand niet sturen? Omdat er metaal in je horloge zit! Ik zei toch, ik ben een vrouwenmagneet? Nee, zie, stop! Ik doe het in mijn broek! Max, nu! Oké, één van ons moet haar pakken. Zo te zien is er zwaar weer op komst. Max, jij moet het doen! Geef eens een duwtje! Heb eens, Windbel. Ik zou lachen als ik niet alleen mijn broek had geplast. Sorry hoor, maar ik zei al, slecht zijn loont niet. Echt niet, want dit is best wel een rotstreek van je. Hey, een superheld hoeft nog geen brave miep te zijn zoals mijn oude zus hier. Ik ben net zo oud als jij. Dus wij kunnen superhelden zijn en toch al cool, net als jij? Precies. Oké. Ik ben om. Ik ook. Ik denk erover na. Hey, sorry dat ik twijfelde. Ik had moeten geloven dat je niet meer slecht was. Ja, als Max Thunderman zegt dat hij iets opgeeft, dan meent hij dat ook. Je weet van die cupcakes, hè? En die uit de vuilnisbak. Oh. Dat vergeet ik nog te zeggen. Geen pennen uitdelen.